Sinterklaas, pakjesbaas. Dit is het Pantarijsjournaal van vandaag. Sinterklaas, pakjesbaas. Dit is het Pantarijsjournaal van vandaag. Dit is het Pantarijsjournaal met juf Bea. Hallo allemaal, fijn dat jullie er weer zijn. Alweer een jaar geleden. En kijk eens, ik zit in mijn nieuwe studio. Alles keurig voor elkaar. Hoorde ik het nou goed? Heb ik een nieuwe tune? Mag die nog één keer? Sinterklaas, pakjesbaas. Dit is het Pantarijsjournaal van vandaag. Sinterklaas, pakjesbaas. Dit is het Pantarijsjournaal van vandaag. Dit is het Pantarijsjournaal met juf Bea. Geweldig. Nou moet die telefoon gaan. Ik zit te wachten. Met juf Bea van het Pantarijsjournaal. Sinterklaas. Ja. Nee, natuurlijk belt u niet ongelegen. Ik zat eigenlijk al een heel klein beetje te wachten dat u zou bellen. Nee, dat snap ik, dat u weer naar Zeewolde wilt komen. Ja, die tv-serie van Typisch Zeewolde. Heeft u daarvan genoten? Oké. U heeft niet genoeg gezien van Zeewolde. Oh. Ja. Nee, ik snap dat u dan graag nog een rondleiding wilt. Of ik nog iemand weet? Ja, nee, natuurlijk weet ik iemand. Manon? Sinterklaas, ik ga dat regelen met Manon. Ik bel haar. En dan komt dat vast helemaal in orde. Ik hoor u weer, Sint. Ja, dag. Sinterklaas, hij wil een rondleiding door Zeewolde. Ik moet heel gauw Manon eventjes oproepen. Manon? Manon, check. Hey, yo, checker de check. Hier ben ik weer met mijn leuke vlog vol wetenswaardige checkersheetjes in Zeewolde. Hey, en vind je mijn vlog nou leuk? Abonneer je dan hieronder. En een duimpje, altijd leuk. Hey, maar goed, vandaag gaan we dus checken of de obelisk, ja, van Zeewolde ook echt roest. Hallo? Bea? Hoi! Oh, lang niet gesproken! Ja, wat zeg je? Nee, ja, nee, ik heb het zo druk. Ik ben tegenwoordig vlogger. Ik ben echt heel druk. Rondleider Sinterklaas? Nee, je begrijpt me verkeerd. Ik ben gewoon maar een heel klein beetje druk. Ik ben gewoon bijna klaar, echt. Dus ik maak dit even af en dan ga ik gewoon Sinterklaas rondleiden. Komt helemaal goed? Check! Hé, Manon. Ja, super fijn dat je dat wilt doen. Hè? De Sint rondleiden. Doe je het wel goed, Manon? Ja, en niet de gevaarlijke dingen, hè? Nee, top. Hé. Luister, ik geef je zijn nummer, maar dat is niet gewoon geheim. Dat is top secret. Ben je daar? Nee, Manon. Ik wil niet dat je dat uit je hoofd leert. Ik wil gewoon dat je dat even op een briefje schrijft. Heb je pen en papier? Zo, ja, nee, ik heb een briefje. Ja, kijk. Ja, oké. Okay. 0, 6, 6. Ja, hey, ik heb hem. Check, hey, komt goed. Ja, is goed. Oké. Okay. Nee, ik pas er heel goed op. Ik bedoel, ik raak zoiets natuurlijk niet kwijt. Ik bedoel, ik... Ja, nee joh. Dat komt helemaal goed. Je kan toch op mij bouwen, Bea? Ik ben zo te vertrouwen. Dat nummer van Sinterklaas... Dat bewaak ik met mijn leven en dat raak ik nooit kwijt. Komt helemaal goed. Was dat nou het roze briefje wat hij wegwaaide? Nou ja, Manon neemt vast wel weer contact met mij op. Komt helemaal goed. Dit was alweer onze eerste aflevering van het Pantarijsjournaal. Zie ik jullie morgen weer?
Toedeledokie. Hey, hallo vloggers. Check, check, dubbel check. Daar ben ik weer. Hey, duimpje omhoog, je abonneren, je weet het, hè. Maar goed, we gaan nog eventjes verder. Want ik heb net een hele belangrijke opdracht gehad. Echt niet normaal. Ik moet namelijk contact opnemen met Sinterklaas. Ja, en ik heb daar al zijn telefoonnummer gekregen. En die hangt hier. Hier. Huh? Hij is weg. Hoe kan het nou? Wacht even hoor. Huh? Huh? Oeh, nergens. Oh jee. Ik ben het nummer van Sinterklaas. Thank you.